volharding, ja, God zegen je, omdat je hebt volhard, hè. Door alles wat je meemaakt, krijg je de zegen van God. En dat moeten wij in onze achterhoofd houden. En blijf doorgaan wat voor beproeving op ons komt. Amen. Ja. Yes, inderdaad. Door de volharding, maar soms is het best wel, moeilijk. En ja, als je het praktisch ziet soms, ik heb het een keer meegemaakt. Je gaat proberen zelf op te lossen, terwijl we moeten het in de handen van God zetten. Gewoon laat het maar los. En want toen Mozes ging met het volk Israëlieten voor de Rode Zee stonden ze daar en dan zagen ze dat Farao kwam en toen begonnen ze al te twijfelen en al die stress, ik kan me voorstellen, stress, nu gaan we dood, kijk. En midden in die situatie heeft God de Rode Zee open gedaan. En dan konden ze door. Dat is wat God wil van ons ook, hè. God wil dat wij, net zoals de Israëlieten met Mozes, alles wat wij hebben gelezen, moeten wij als voorbeeld nemen. En dat versterkt ons ook. Dus wij moeten dat wel doen. Ja. Amen. Want als wij dat niet doen, en dat moeten wij ook de Bijbel lezen, om te volharden. Als wij dat niet doen, dan waar krijg je die volharding? Ja, inderdaad. Amen. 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 Oké. We gaan verder naar vraag 3. Wat is een mogelijke betekenis van de beschrijving van Jezus? Ogen als een vlammend vuur. Ja, net Steven heeft het net een beetje uitgelegd. Dat is puur. Wat zegt Proverbië? Spreuken 15:3, wie kan het voor mij lezen? Heb je een Nederlandse Bijbel? Nee, ik heb papiament. Oh, Ik heb wel een Engels. Engels. Ja, het is meer voor degenen die online kijken. Ja. Zien kan ik wel. Nee. Proverbio. Spreuken 15, vers 3. Ik ga het in Engels doen. Ja. 15:3 zegt: The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Duidelijk. Dus zijn ogen zijn overal en zij kijken naar alles slecht en goedheid. Ja. Bij 4 legt de tijd ook, let op, Jezus ziet altijd onze werken. Of ze nu goed of slecht zijn. Voor de goddelozen is hij een verterend vuur. En zij zullen door zijn verschijning worden vernietigd. Dit kunnen we ook lezen in Hebreeën 12, 29, Thessalonicenzen 2, 8. De rechtvaardigen, zoals Mozes bij de brandende struik symboliseerde, zullen in Gods aanwezigheid kunnen staan en niet verteerd worden. Oké. Dus dan begrijp ik hier
als wij God gehoorzaam zijn en continu volharden, dan zullen we kunnen staan bij de wederkomst van Jezus Christus. Want anders zou je vernietigd worden. Dat is ook heel mooi, omdat dit geeft mij, zeg maar, het bewijs van je kan niet. Je hoort altijd dat mensen tot de christendom komen en dan, ja, God is genade, God is. God vergeeft jou, maar je kan niet continu blijven zondigen. Het moet een moment komen dat jij heeft overwonnen en dat jij gewoon, het is niet een deel van je leven meer. Nee. Je karakter is niet, het is niet een deel van je karakter. En dat moet ons een gebed zijn, denk ik ook, dat God ons dat slechtheid of dat slechte gewoonte uit ons karakter halen en geeft ons dan zijn karakter. En dan kan je inderdaad staan wanneer Jezus terugkomt. Oh ja. God vraagt ook van ons dat wij niet elke keer gaan gaan zondigen. Om dat te vermijden kun je beter in Gods woord blijven. En ook vaker de 10 geboden ook lezen. Ja. Want als je dat doet, dat houdt je ook uit zonden. Ja. Amen. Amen. Ja. Steven, wil je iets met ons delen? Ja? Oké. Is goed. Dan gaan we naar nummer 5. Wat is Jezus' aanbeveling aan de gemeente van Thyatira? Als we dat... Bij 4, toch? 4 hebben we... 4 heeft hij net gelezen. Ja, heb ik net gelezen. Er is dus een loopje naar 4. Dus nu gaan we naar 5. En dat zien we ook, dan kunnen we Openbaring 2:19 lezen. Papa. Even kijken. Als ik het in het Nederlands kan vinden. Ik heb hem in het Nederlands hier. Ik ken uw werken, de liefde, het dienstbetoon, het geloof, uw volharding en uw werken. En ook dat de laatste meer zijn dan de eerste. Dus hier kunnen we lezen dat God kent ons werken, liefde en dienstbetoon. Als ik verder lees in het Nederlands, Thyatira betekent zoete geur, wacht eventjes. Ja, zoete geur van arbeid of offer van berouw. Dit zou de toestand van de kerk van Jezus Christus tijdens de lange periode van pauselijke triomf en vervolging goed beschrijven. Deze tijd van zulke vreselijke beproeving over de kerk als nooit tevoren. De religieuze omstandigheden van de gelovigen, daarom ontvangen zij voor hun werken naast liefde, dienstbaarheid, geloof en geduld. De lof van hem wiens ogen zijn als een vlammend vuur.
En werken worden vervolgens opnieuw genoemd alsof ze dubbele lof verdienen. En de laatsten waren meer dan de eersten. Er was een verbetering in hun toestand, een groei van genade, een toename in al deze elementen van het christendom. Deze kerk is de enige die geprezen wordt voor verbetering in geestelijke zaken. Maar zoals in de kerk van Pergamum ongunstige omstandigheden geen excuus waren voor valse leerstellingen in de kerk. Zo kon in deze kerk geen enkele hoeveelheid arbeid, naastenliefde, dienstbaarheid, geloof of geduld een soortgelijke zonde compenseren. Daarom wordt hen een berisping gegeven voor het lijden in hun midden. Zien we dit nu in onze midden, in de kerk? Hebben we dit? Ja. Dat zeker, inderdaad. Wil iemand met ons delen iets nog meer aan deze vraag? Steven, wat deed? Oké, dan gaan we gewoon door. Dan lees ik vers 20 van Openbaring 2. Maar ik heb enkele dingen tegen u. Dat u de berouw, Isabel, die van zichzelf zegt dat zij een profetes is, ongemoeid haar gang laat gaan om te onderwijzen en mijn dienstknechten te misleiden, zodat zij hoererij bedrijven en afgodenoffers eten. Nou, deze moet ik wel in het papiermens lezen. Mamiti insagi contra bo, kubota tolera emue Jezabel. Kende taya masumes profeta e esta sinha ita hiba misirbidona riba mal caminha panang comende acto nang di immoralidad e come costan africana idolo. Openbaring 2 vers 20. Vraag 6, sorry. Oh. Ja. Ja, wie kan met ons... Ja, tanting, ja. Dat kan ook. Die was stoel dan. Ja, wat bedoelt vers 20 met Jezebel? Isabel, Jezebel. Ja. Had het? Dat heeft toch te maken met alles wat we nu zien. Ja, oh, in ieder geval, ja. Het heeft allemaal te maken met wat wij nu ook zien met die paus, ja. En hij zit achter heel veel slechte dingen die nu gebeuren. Ook in de katholieke kerk.
hij heeft zoveel macht en hij wil meer macht hebben over de hele wereld. En dat brengt al deze problemen en dat maakt het ook erger. Want dat is niet wat God wil. Ze gaan in precies tegenovergestelde wat God vraagt van ons. Hè? Ja. En dat is een blasfemie. Ja. Dus er komt heel veel meer op ons. Ja. En dan zie je ook dat de paus heel slecht mee bezig bent. Maar de mensen buiten in de wereld, niet iedereen ziet dat. Nee. En daarom moeten wij ook naar buiten gaan om te vertellen. Want De er waarheid. komt heel veel meer dat ze denken. Ja. En God wil dat ze de waarheid horen, willen, hopen wij ook. Dat ze Ja. een andere leven gaat leiden en niet hoe de wereld nu is of zit in elkaar. Want dat is niet wat God wil. Ja. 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 Amen. En mijn vraag is ook Jezebel in ons kerk? Maar de vraag is, hoe zien we Jezebel in deze tijd in onze kerk? Want Ja. je ziet niet letterlijk een vrouw die net zoals Jezebel in het Oude Testament voorkomt in onze kerk. Misschien wel. Maar hoe zien we dat terug? Is dat in de doctrine? Goeie vraag. Doctrine, kunnen we zeggen ook, ja, je levensstijl. Steven, Ook je geloof, hè? hoe je gelooft. Wil je die microfoon aan Steven doorgeven? Ja, dus we waren bij Openbaring 2:20. Zo zegt dus Jezebel, wordt hier genoemd als een symbool van, laten we zeggen, de papal of de pausdom. Ja. Ja. En het is ook bekend, we weten ook als Babylon en ook Rooms-Katholiek. Dus dan kunnen we zien sowieso eigenlijk die vrouw, dus die kerk, laten we zeggen, ja, die leer van Jezebel, wat nu ook pausdom is. Dus die kerk was een beetje, laten we zeggen, in een vorm van adopteer eigenlijk die leerstelling binnen. Accepteerde, en dat kunnen we ook zien vandaag, dat je net vraagt. Hoe kunnen we het zien? Dus we zien ook leerstellingen binnenkomen die eigenlijk ook van hun, of ja, van de pausdom komt. Dus eigenlijk dezelfde wat Jezus hier zegt in Openbaring 2:20. Eigenlijk zien we dat het ook telt voor ons vandaag ook. Dus Ja. ja, dus eigenlijk, laat ik zo zeggen, wat we zien in bijvoorbeeld de laatste kerk, Laodicea. Dus we zien ook dat Laodicea heeft al deze dingen ook, of heeft te maken met al die, wat die eerdere kerken ook door heeft gegaan. Ja. Dus het is niet alleen wat we noemen bijvoorbeeld, oké, Laodicea is niet heet, maar koud. Koud. Het is niet alleen dat. Ja, alleen dat. Er zijn ook andere dingen die we zien bijvoorbeeld in die andere eerdere 6 kerken, die ook weer herhaald in onze tijd. En Dus dan- bijvoorbeeld deze is eentje, dat nu toe zien we ook, laten we zeggen, relaties met Rome. En terwijl eigenlijk Gods kerk moet apart zijn van deze systeem, maar zoals in Thyatira heeft ze Jezebel eigenlijk, laten we zeggen, zijn welkom gegeven, laat ik zo noemen, zo zeggen. En nu doen we het ook dezelfde. Ja. Dus zij krijgt ook welkom om binnen, want eigenlijk Gods kerk moet eigenlijk niks te maken met geen enkele deel of iets van Rome. Want we weten dat het de vijand is. En daardoor, wij als
de Laodicea-kerk. Je kan dan merken dat inderdaad we zijn Laodicea. Want als wij niet Laodicea waren, konden we de andere, wat zij hebben gedaan, de andere kerken, Ja. waren we wakker en dan zouden we niet laten gebeuren. Niet. Ja. Want wij als Laodicea doen, ja, Jezebel accepteren binnen ons geloof. Als ik het zo uitleg. Ik heb een vraag. Bijvoorbeeld, God wil niet bijvoorbeeld voor ons te mengen samen met een andere kerk. Maar mijn vraag is, waarom paus willen wel voor alle religies komen bij elkaar? Maar vorig jaar, of ik weet het niet, een paar jaar geleden, was paus op een grote inkomst en allemaal komen bij elkaar en praten over samenwerken of zo. Ja. Kan je dat even... Ja, dus we zien eigenlijk, wat we daar zien, is ook hoe, kijk, sowieso wat protestantisme heeft gedaan, laten we zeggen, is niet, of ja, protestant heeft eigenlijk geprotesteerd, sowieso tegen die dingen van Rome, et cetera. Dus er is ze zijn losgekoppeld, ze zijn niet samen met Rome, dus dat kunnen we zien vanaf die tijd. Bijvoorbeeld kunnen we ook kijken bij, of eentje te noemen, maar Martin Luther was ook eigenlijk katholiek, maar daarna ging, hij wou niet eigenlijk van de kerk gaan, maar doordat die kerk niet wou doen wat de woord van God zegt, moest hij eigenlijk eruit gaan. Weet je, dan begon die protestantse beweging, maar het was sowieso al eerder. Maar daar kun je zien, niet alleen Martin Luther, maar ook die anderen die volgden daarna, tot deze tijd, waren hoe zeg je dat, separaat? Waren uit elkaar van Rome. En nu zien we weer eigenlijk, dat die pausdom wil al zijn, laten we noemen, zijn dochters bij elkaar terughalen. En daarom zien we ook die ecumenische beweging. Die pausdom is achter die hele beweging. Want wat hij wil is, wat hij heeft verloren, wil terugkrijgen. Ja. Dus die... Doe dat op zijn manier, Ja. op een sneaky manier. Ja. Sowieso, hij schuilt achter andere kerken en zo. Want degene die wel de geschiedenis weet wat hij bezig ermee is. Ja, die anderen die niet weten niks. Dus ze gaan gewoon mee. Het is gewoon goed en leuk dat we bij elkaar komen. Dat is het probleem. Ja, en juist. En wie of degene die wel weet, hoe zie je, oké, nee, dit kan niet. We moeten niet bij Rome zijn, samen met hem bijvoorbeeld. We moeten niet samen met haar zijn. En wij protesteren dan tegen deze beweging. En ook tussen de link tussen de kerk en staat. Die moet ook los blijven. Maar we zien niet, de kerken komen bij elkaar. En ook de staat is bijgetrokken. Dus dan zien we, we zijn echt, laten we zeggen, in de laatste stukjes om deze wereld tot een eind te brengen. En daardoor zullen wij ook vervolgd worden. Ja, zeker. Ja. Ja, daarom zullen wij ook vervolgd worden, omdat wij niet tussen hun willen zijn. Ja. Ja. We willen gewoon aan de kant van Jezus zijn. Amen. Oké, dan ga ik naar de vraag. Dat betekent, moeten we niet volharden in alle kleine dingen die we zien in ons kerk, dat afgoderij is of die misleiding is, dat de hele de kudde meeneemt om te zondigen, moeten we niet volharden. En één ding ook van de onthouden, eigenlijk
Kijk, bijvoorbeeld die strategie van Rome was, om laten we zeggen, wat is die afgoderij? En eigenlijk op een andere manier, hoe kan ik het uitleggen? Dus hij pakt wat van die hoe is het, heathen, paganen aan. Heidenen. Dus hij pakt wat van de heiden is, eigenlijk, en hij christianiseert het. Zodat die heiden ook binnen de kerk kan komen en goed voelen. Dus we zien dat ook met die hele LGBTI-beweging. Ze accepteren bijna Ja. alles, die slechte Ja. dingen. Ja. Nee, maar hij maakt zijn eigen Ja. Draai? natie. Laat ik zo Nou, zeggen. het mag na. Ja. Alles erin gooien. En Ja. Dus Ja. hij maakt het goed, zodat die heidenen ook goed kunnen voelen. Want eigenlijk wat zij wil is gewoon de kerk vol maken. En het maakt niet uit wat je doet. Als dan je gewoon, wat goed voor hem is. ja, In plaats van juist, dus God vragen. correct. Sorry. Dat ik zie ook in onze kerk. Waarom voordat we ons stoppen met gaan naar de kerk. Ik zie ook in de kerk die mensen komen, bijvoorbeeld normaal. Katholiek doet anders. Hè? Katholiek, die mensen blijven komen met een jurk helemaal een ander. Maar nu, als je kijkt goed in onze kerk. Wat moet slim zijn in onze Bijbel, wat Elena White laat voor ons. Niet komen met een korte jurk. Ja. Maar nu in de zomer, als je gaat naar de kerk, je ziet die mensen komen met een jurk helemaal hierboven. Ja. En jou, Ja. Steven, we zijn een man. Ja. Hè? Ja. Onze ogen gaan. Maar we moeten lezen, we moeten bidden met Ja. God. Laat ons als een mannen Ja. helpen. Waarom? Ja. Of een man gaat gewoon vallen voor deze soort dingen. Weet je, Ja, dat en is. dat bedoel ik ermee. We moeten kijken eerst nu in onze kerk waarom katholiek is slecht, maar ze kijken wel dat je kan niet komen met deze soort jurk in. Ja, tussen onszelf, ja. Ja, Ja, jurk is eentje en muziek is ook de andere, Ja. de manier van aanbidding. Al deze dingen, daarom benoem ik net dat moeten we niet volharden in de zin van, moeten we de personen aanspreken in liefde en tot hoe lang spreek je dit aan? En als het zo blijft, moeten we zelf dan apart gaan of moeten we daar blijven? Dat is het. Want we zitten niet, het lijkt alsof een dilemma voor bepaalde, eigenlijk voor de hele massa. Want ze zien het wel, maar maar je kan niet Ja. apart gaan. ze willen niet doen waarom ze willen die mensen niet kwijt. Ah. Ik voel in mijn hart dat die kerk willen die mensen niet kwijt. En ze laten allemaal komen. Ja, Waarom in onze kerk, ik zie zoveel mensen gaan buiten, roken. ja, Dat eigenlijk hoort niet bij ons. ja. Bijvoorbeeld in de kerk, die mensen gaan koffie drinken en Ja. koffie staat cafeïne erin. Ja. Dat, deze soort dingen mag niet. Ja. Waarom in onze kerk accepteren deze soort dingen? Elena White laat een boek voor ons Ja. van gezondheid. Oh, ja. Staat alles deze soort dingen erin. Juist, ja. Ja, dat is het inderdaad. Dus eigenlijk, Jezebel is in ons kerk. Steven, kan ik dat zeggen? Hij komt erin, hij doet wat hij wil. Hij doet, want als we verder lezen hier, staat Jezebel is een figuurlijke naam die verwijst naar de vrouw van Akab. Die de profeten, hoor dat, de profeten van de Heer doodde. Haar man tot afgoderij verleidde en de profeten van Baal aan haar eigen tafel te eten gaf. Een treffender beeld had niet... Wacht even. Een treffender beeld had niet gebruikt kunnen worden om de gruweldaden van de paus aan te duiden. In 1 Koningen, hoofdstuk 18, 19, 21 kunnen we dat lezen. Ja. Hoe die tijd van Jezebel en de profeten.
En dan zegt verder, het is zeer duidelijk uit de geschiedenis, evenals uit dit vers, dat de gemeente van Christus sommige pauselijke monniken toestond om onder hen te prediken en te onderwijzen. Dus dat gebeurt ook niet. En wat is die, hoe zeg je dat? Wat er bedoeld met het eten? Want Jezebel, dat wil zeggen, ze komen eten bij de tafel, toch? Ja. En wat betekent dat dan? Ja, je gaat Hoe kunnen we ecumene, eten? ecumenisme, Ja, kan ik dat zeggen? Ecumenische, juist. ja, De leren. de leren, ja. Juist, dus de vorm, wat sowieso, ja, hoe zeg je dat? Hoe kunnen we eten vandaag aan de tafel? Maar als je die leren neemt van Jezebel of van de pausdom, Ja, dan ben je eigenlijk aan het eten, je bent aan het eten van, aan de tafel. ja, Dus eigenlijk die eten, de woord van God. Dus eigenlijk we moeten bij Jezus zitten en eten. ja, maar niet bij de baal. niet bij Jezebel. Ja, dit gaat diep. Ja, dus het is, dus als we kijken bijvoorbeeld in de Openbaring 3:20, ook zien we dat Jezus wil met ons 3:20. 23? Ja. En zien we dat Jezus ook met ons wil eten. Toch? Ja, zal ik het lezen? Ja. Zie, ik sta aan de deur en ik klop. Als iemand mijn stem hoort en de deur opent, zal ik bij hem binnenkomen en de maaltijd met hem gebruiken. En hij met mij. Ja. Dus eigenlijk hier zie je dat Jezus met ons wil Eten. eten. Maar er is een andere Oh, steeds- tafel. Maar er is een andere tafel, nog steeds blijven we van die tafel eten. Er zijn een andere tafel, dus eigenlijk we moeten kiezen. En we zien ook in, bijvoorbeeld in Daniel 3, Daniel 1, dat deze 4 jongens moesten kiezen als ze eten van de tafel van die koning, of blijven eten wat God geeft. Ja, Of God heeft gezegd om te eten. Dus we moeten kiezen aan welke tafel zijn, of gaan we, ja, eten we, ja, nemen we, deelnemen we. ja, Dus dat moeten we kijken. En we zien dat deze kerk eigenlijk soms ook at aan de tafel. ja, En we zien ook vandaag dezelfde ding gebeurt. Dat onze kerk ook aan de tafel met Jezebel zit en eet, etc. Want bijvoorbeeld, toen die voorlaatste, ja, niet nu, maar we zien die andere public relation leider die was. Toen voor deze, die nu is, die ging ook in die ecumenische dingen met die pausdom. En ja, misschien kan je zeggen dat het is, ja, hij doet zijn ding, wij zijn niet bijgetrokken, maar wanneer hij dat doet, als een leider, ja, de grootste leider, eigenlijk het heeft een effect, negatief effect op de hele kerk. klopt. Zoals de Bijbel zegt in Jesaja, dat wanneer de hoofd ziek is ook de hele lichaam Hele lichaam. wordt ziek. Ja. Dus ja, inderdaad. Sowieso wanneer je ziek bent, dan voel je het ook in de anderen. Maar wanneer je hoofd goed is, Ja, dan zie je ook dat je lichaam beter wordt. ja, Maar dat is ook heel belangrijk voor de leaders, Ja. de pastors, weet je. ja, Dat is ook iets heel belangrijks. Als de leaders of de pastors dat zien, ze moeten dat ook aangeven. Want kijk, als je een kind hebt die speelt met vuur, je laat die kind toch niet met vuur spelen? nee. En zo is het ook. Dus je moet die mensen aanspreken. Het lijkt niet. Wij zitten in een school van Jezus, God. Dus wij moeten blijven leren onze hele leven. Dus het is hetzelfde. Je moet iemand kunnen aanspreken. Als dat niet kan, dan gaat het niet goed op een Ja. bepaald moment. Ja, Want de Heilige Geest laat je iets zien en je doet je werk niet wat je moet doen.
En God wil dat wij mensen aanspreken. Dus hoe ver wil je dan laten gaan? En dan krijg je dat iedereen, en dat gebeurt nu ook. Wat ik zie bij de leaders, dat iedereen blijft bij elkaar zitten. In de grote Adventist kerken. Ja. Dan blijft iedereen van diezelfde bord eten. Ja. En hoe kun je die mensen helpen om daaruit te komen? Door aan te spreken. Ja. Door aan te spreken. Amen. En dan, wat ik kan meedelen ook, eigenlijk, dus we zijn een kerk Laodicea. We zijn hier van Thyatira aan het studeren. Maar Laodicea, die heeft alle karaktertrekken van alle andere kerken. Maar daarnaast ook, we zijn de ergste, want wij eten van de tafel van Jezebel. En dat mag je gewoon eerlijk zeggen, toch? Dat mogen we eerlijk zeggen. Wij eten van de tafel van de Jezebel. En wat moeten we doen? We moeten ons apart houden, want ik kan me herinneren nee, niet in Daniel, maar in hoe heet na Mozes, hoe heet die man na Mozes, die moest de volk naar Canaan? Joshua zei, ik en mijn huis zullen God aanbidden. Amen. En dat moeten wij doen en dan niet laat de druk van buiten of van de andere, de massa ons beïnvloeden van beter ben ik, anders ben ik iemand raar. Nee, volharden, jij en je huis aanbidt God. Ook als jij met je vrouw, met je man, je gezin thuis moet blijven en God aanbidden, dan is God met jou. Want je kan niet gaan mengen, anders word je ook misleid en dan meegetrokken. Ja. Daarom is het belangrijk dat wij allemaal weten dat je redding is persoonlijk. Ja. Dus wij kunnen niet massa's volgen. Als we in de verleden tijd terugkijken, dan zien we dat niet massa's werden gered, maar een klein groepje. Dat is oké, ja. Dus dat is belangrijk voor iedereen om te weten. Ja. Want er staat ook, als we lezen, zie de geschiedenis van de Waldenzen. Vanaf toen die tijd al, Steven, was er al het eten aan de tafel van afgoderij. Laat staan nu dat wij in de laatste seconde van de wereld. Dus we moeten, dit moet ook voor ons heel scherp zijn dat wij gewoon volharden en blijven staan. Amen. We gaan naar 7. Openbaring 2:21 kunnen we ook lezen. Dan lees ik het weer. Even kijken. Openbaring 2. Er staat geschreven. En ik heb haar tijd gegeven, opdat zij zich van haar hoererij zou bekeren. Maar zij heeft zich niet bekeerd. Kreeg Jezebel de kans om zich te bekeren in de tijd van Elia? Oh, dat is een goede vraag. In de tijd van Elia. Wie kan deze vraag uitleggen of uitbreken? Ik denk als we gaan naar 1 Koningen 18. 1 Koningen 18. En dan vers 17 tot en met 46 kunnen we dat, het is wel lang. Dan kunnen we terugzien of zij de kans heeft gekregen, ja of nee. We weten wel dat ze niet heeft bekeerd. Oh, dus ze heeft wel de kans gekregen. Ja, dat kunnen we dus zien in die 1 Koningen. Even kijken. 1 Koningen 18. 18. 17 tot en met 46. 17 tot en met 46. Even kijken. 18.
koning. Zal ik het lezen? Is goed, het is wel heel lang. Oké, nou even kijken. Laten we kijken welke stuk. Ja, vers 21 kunnen we lezen wel. Hier, Elia stond op de berg van Karmel. En er staat geschreven, toen kwam Elia naar voren bij heel het volk. En zei, hoe lang hinkt u nog op 2 gedachten? Als de Heere God is, volg hem. Maar als het de Baal is, volg hem. Maar het volk antwoordde hem niet 1 woord. Ja, en Dus, ik wil ja. ook erbij zeggen, 1 Koningen 19, 1 en 2. Ja? Want Akab die ging naar Jezebel toe om haar te vertellen alles wat Elias heeft gedaan. Hoe Elias de profeten heeft gedood met de zwaard. En daarna zei Jezebel, ik stuur een bericht naar Elias om te zeggen, zoals je hebt gedaan, zal dan morgen het ergste met jou gebeuren. Ja. Maar dan zie je, ze kregen te horen van de man, van de koning. Dus ze konden een beslissing nemen. Want op dat moment hoor je van, Elias kreeg de macht van God om meer dan 800 afgoden, waren ze, van de Jezebel. Die heeft Elias gedood. Of 400. Volgens mij staat in vers 40 ongeveer. Van 19? Nee, van 1 Koningen 18. Hoeveel die profeten van Baal waren. Dus die kracht die was sowieso een bovennatuurlijke kracht. Ja. Er kwam vuur uit de hemel. En dat was letterlijk de vuur van God. Niet zoals straks gaat komen van de openbaring wat de duivel gaat doen. Ja. Maar Jezebel die hoorde dit. Dus in plaats van, oh wauw, deze kracht is echt de echte God. Oh, ja, ja. Ging ze toch verder van, oh, je hebt mijn profeten gedood. Dan ga ik ook jou doden. Ja. Ja. Nee. Nee, inderdaad. Bij 1 Koningen 19. Ja. Dus Jezebel kreeg de kans om zelf te bekeren. Maar je ziet ook 1 Koning 18. Even kijken. Het ging ook om ongehoorzaamheid, hè? Ze Ja. waren niet gehoorzaam. En daarom heeft Elia ook gevraagd, praat tegen jullie goden en kijk wat jullie goden voor jullie doen. Ja. Maar ja, ze gaven geen antwoord. Dus zo zie je, door ongehoorzaamheid kan je verloren gaan. Ja. Ja. Inderdaad. Ja. Die vraag die je net stelde, als zij kan bekeren. Ja, we zien dat het niet gebeurd is. We zien dat die echte, dus die Jezebel van 1 Koningen, die dood is gegaan. Viel vanuit een raam naar beneden. Dus ja, dezelfde als Jezebel is niet veranderd. Is dezelfde manier dat de pausdom niet gaat veranderen. Dus die blijft dezelfde, gaat niet veranderen. Dus dan moeten we weten dat niks dat we zien, eigenlijk, ja, misschien kan die pausdom met de goede doelen komen, mensen helpen. Ja, zulke dingen vragen om, hoe zeg je dat, vrede, om de oorlog te stoppen. Dat lijkt allemaal goed, dat zijn allemaal goed ook. Maar sowieso, Rome gaat niet veranderen. Dus zoals Jezebel. Hij zelf zegt dat paus gaan niet veranderen. Juist, dus als je ziet bijvoorbeeld, ik weet niet als het in Koning 17 was.
Laten we even kijken. Dan kan je zien. Ja, ik zal even kijken als het daarin is. Dan kan je zien ook dat die Jezebel niet verandert. Hij lijkt alsof hij verandert. Maar hij verandert niet. Ik weet niet waar het is. Laat ik kijken. Een momentje. Anyway, het zegt eigenlijk dat ze hadden een terrein die ze moesten kopen. Of nee, ze wou kopen. En oké, dus zeg oké, laat de man kiezen, et cetera. Maar aan het einde laat ik toch die vers zoeken, weet je. Dus even die vers kijken. 1 Koningin 17, toch? Ik moet even kijken, doordat ik... Misschien is het 16. Kijk. Nee, het is niet 16. Nee. Misschien 19. Hoe zeg je dat? Piece of... even zoeken. Misschien is het 1 Koning 21. Laten we kijken. Laten we kijken als het deze is. And it came to pass after these things that Naboth and Jezreelite had a vineyard, which was in Jezreel. Ik ben op vers 1. Hard by the palace of Ahab, king of Samaria. And Ahab spake unto Naboth, saying, Give me thy vineyard, that I may have it for a garden of herbs, because it is near unto my house. And I will give thee for it a better vineyard than it. Or if it seem good to thee, I will give thee the word of it in money. Okay, so Ahab, de koning van Israël, had een, hoe zeg je dat? Een offerte gedaan, hè? Ja. Voor die terrein. And Naboth said to Ahab, The Lord forbid it me that I should give the inheritance of my father unto thee. Dus Naboth zegt nee. And Ahab came into his house heavy and displeased because of the word which Naboth the Jezreelite had spoken to him, for he had said, I will not give thee the inheritance of my father, and laid him down upon his bed and turned away his face, and would eat no bread. But Jezebel his wife came to him and said to him, Why is thy spirit so sad, that thou eatest no bread? And he said unto her, Because I spake unto Naboth the Jezreelite, and said unto him, Give me thy vineyard for money, or else, if it please thee, I will give thee another vineyard for it. And he answered, I will not give thee my vineyard. And Jezebel his wife say unto him, Dost thou not govern the kingdom of Israel? Arise, and eat bread, and let thine heart be merry. I will give thee the vineyard of Naboth and, the Jezreelite. Okay, so behind the scene, zij was bezig. Dus die mensen zeggen nee, maar oké, nou, Ahab zegt oké, ja, nee is nee. Hij wil het niet verkopen, hij was een beetje triest. Maar Jezebel zegt, oké, nee, jij bent de koning, dus we zullen deze nemen. En we zien ook hier hetzelfde principe vandaag wat betreft de common good. En ook zien we die agenda 2030, dat ze zeggen je hebt niks
en je wil ook gelukkig zijn. Dus eigenlijk, normaal moet de koning Jezus wel zeggen, oké, ja, hij wil niet verkopen, laat hem maar. Maar hij zegt, nee, ik zal het nemen bij force. En hij zegt zo, vers 8, she wrote a letter in Ahab's name and sealed them with his seal and sent the letter unto the elders and the nobles that were in the city dwelling with Naboth. And she wrote in the letter saying, proclaim a fast and set Naboth on high among the people and set 2 men, son of Belial, before him to bear witness against him, saying, thou didst blaspheme God and the king, and then carry him out and stone him that he may die. And the men of the city, even the elders and the nobles who were in the inhabitants in the city, did as Jezebel had sent unto them, and it was written in the letters which she had sent unto them. They proclaimed a fast and set Naboth on high among the people, and there came in 2 men, children of Belial, and sat before him, and the men of Belial witnessed against him, even against Naboth in the presence of the people, saying, Naboth did blaspheme God and the king. Then they carry him forth out of the city and stone him with stones that he died. Then they said to Jezebel, saying, Naboth is stoned and is dead. And it came to pass when Jezebel heard that Naboth was stoned and was dead, that Jezebel said to Ahab, arise and take possession of the vineyard of Naboth the Jezreelite, which he refused to give thee for money, for Naboth is not alive, but dead. So he killed him for his own thing. And we see this now. Nederlands. Ja, we zien dat nu. Eigenlijk dezelfde, beetje voor beetje, zien we dat komen. En, ja, en je ziet, Jezebel heeft die briefje geschreven in de naam van de koning. Met zijn zegel. Dus je ziet, oké, de brief komt van de koning. Maar wie achter de schermen die brief heeft geschreven, is Jezebel. Ja. Dus we zien het ook vandaag. Eigenlijk de hele gedoe. Maar wie achter de scherm de hele script schrijft, wat moet gebeuren, is Jezebel, de pausdom. De boosdom. Ja. En dat ziet de wereld niet. Nee. Als ze willen dat niet. Ja. Als Ja. je uitzoekt, dan Ja. krijg je het. Maar we kunnen zelfs dat voorbeeld nog bij ons in de kerk ook zeg maar plaatsen. Of niet? Dus dat wij, bij wijze van spreken, ja, we kunnen het, ik kan het niet benoemen. Het is nog steeds mij de vraag, waarom hebben wij van de Adventistische logo veranderd? Snap je? Dat is ook de vraag, waarom moesten we veranderen? Ja, de leer is ook beetje bij beetje. Daarom zeggen we, ze eten aan de tafel met Jezebel. Ze doen wat de paus zegt. Ja, dus daarom Alleen zie je de Want die nieuwe logo heeft te maken met ecumenische samenkomen. En waarom zullen we dat veranderen? Dus, Zijn ze bang voor hem? Nee, maar er was een video ook, volgens mij heeft Steven die ook laten zien, maar die kunnen we ook zelf opzoeken. Waar zij zelf zeggen, wij zijn professionele beggars of zo. Ze gaan naar de overheid toe, dus ze gaan naar, ja, dus het heeft allemaal te maken met het geld. Waar het geld vandaan komt, die bepaalt. Dus daarom zeg ik nogmaals, onze redding is persoonlijk. ja. Dus wij moeten zelf zien en begrijpen en laat de Heilige Geest ons leiden van, ik zit op de juiste plek, maar ik moet alleen naar Jezus kijken. Amen. Maar we hebben ook de Jesuiten. Ja.
Oh, dat is ook een ander. Jezuïeten zitten ook in onze kerken. En hun zijn degenen die helpen ook met deze alle veranderingen binnen onze kerk. Ja. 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 Amen. Hoeveel tijd hebben we nog? Nog 20 Oké, kwartiertje nog. kwartiertje nog. Mooi, dus dit gedeelte van Jezebel, dat hebben we duidelijk gezien nu, begrepen. Dus wij kunnen gewoon standvastig blijven als we zulke dingen zien, kunnen we gewoon tegenspreken en dan individueel stap nemen. En voel je niet dat jij apart bent. En ben je gewoon ja, God aan het volgen. We gaan verder naar 8. Er staat, wie gebruikte God tussen 538 en 1798 na Christus om de pauselijke leiders te bekeren, tot bekering te roepen? Ja, dat is een goede vraag. Wie gebruikt... de donkere tijd, die tijd. Ja? De Waldensen. Waldenzen, die waren... Oh ja, reformatie. Ja. Als ik het lees verder, dan staat een van de edelste getuigenissen ooit uitgesproken voor de reformatie was het protest van de christelijke vorsten van Duitsland op de Rijksdag van Spires in 1529. Martin Luther. Oké. De moed, het geloof en standvastigheid van deze mannen Gods hebben voor de volgende eeuw vrijheid van denken en geweten verworven. Hun protest gaf de gereformeerde kerk de naam protestant. De principes ervan vormen de essentie van het protestantisme. Martin Luther heeft niet voor niets die 95 Thesis. ik weet niet hoe heet dat. Thesis. Thesis. Ja. Thesis? Thesis. Hij heeft die 95 vragen op de deur van de kerk. Van de Ja. Wittenberg daar. Ja. Ja, op de deur geplakt, hè? Ja. En dat was ook op Halloween. Dag 31 oktober. Ja, maar zo zie je hoe de duivel werkt, hè? In plaats van de kerk van God zijn gedachten te richten 31 oktober naar wat Martin Luther heeft gedaan, heeft helaas de meeste van de mensen, ook in de kerk, gaan mee met de wereld met de viering van de duivelse feest. Ja. Steven, jou wat vertellen? Hij zegt zeg je dat? De Diet of Spears. Ja, er zijn ook die koningen, of die 3 eigenlijk, die ook doorgegaan zijn met die protest. Die 3 koningen. Ja, ze waren ook doorgegaan met die protest. Dus eigenlijk, wat we ook hier kunnen leren, is dat, kijk, deze waren, laten we zeggen, nu in de, hoe kan ik het zeggen, er zijn mensen met hoe zeggen we, met influentia. Macht. Ja, invloed. Ja, dus ze waren in een positie van invloed. Dus, maar door hadden ze ook die leer gekregen. Ze zagen dat ook voor hunzelf. Dat oké, wat gebeurde inderdaad. Oké, dus daar zien we dat als wij standvastig zijn in wat wij geloven. Je weet nooit, mensen later kunnen ook eigenlijk zien, oké, ja inderdaad. En ze zien onze standvastigheid. En dan kunnen ze ook als deze koningen zijn, prinses, deze prins, ja, die waren prinsen. Dus dan kunnen ze ook, of dat kan ook gebeuren, dat mensen zien jouw standvastigheid en zeggen oké, dan krijgen ze courage.
Gods moed om dat ook verder te brengen. Dus deze prinses hebben dat ook verder gebracht. En ze gingen ook door met die protest. Dus daarom zien we moeten echt soms bijvoorbeeld die Luther en zo, kunnen ook zeggen, nee, dit is te hard. Ik stop hiermee. Weet je, dus het was niet makkelijk voor hem, want het was zijn kerk. Ja. Het is niet een andere kerk, want als een andere kerk was het makkelijk. Maar het is zijn eigen kerk die hij eigenlijk tegen protesteerde, tegen sommige dingen die niet goed gaan. Die niet bijbels is. Ja. En hij was zo ver gegaan, zoals je net zei, om die 95 theses aan de deur te zetten op de speciale dag. Hij zegt, mensen moeten komen naar de kerk. En wanneer ze naar de kerk komen, zien ze die 95 vragen en zo. Dus dan kunnen ze stilstaan aan deze dingen. Dus eigenlijk, hij had die moed, die guts om dat te doen. En wij moeten ook de guts hebben om voor God zijn woord te staan. Ja. En dan kunnen we zien, wanneer we dat doen, dan er zijn mensen ook die gaan volgen dezelfde stappen. Goede stappen. Dus eigenlijk we moeten gewoon Ja. de moed hebben om het waarheid te spreken. Dus als we iets zien, we moeten het spreken. Ja, want als je niet doet en als je blijft van hier van de kast naar de muur gaan, Ja. mensen kunnen niet zeggen van hij doet het zelf niet of hij is gestopt of dan heeft het geen zin om door te gaan. Maar zij waren echt een goede indruk gekregen en ze gingen verder en het kreeg het naam protestant. Protestant, ja. Ja, dus het is... Maar dan wil ik wat zeggen ook. Omdat als je goed leest het boek van de grote conflict, de bedoeling was van Martin Luther, hij wou dat de katholieke kerk veranderen. Hij wou niet van geloof gaan veranderen. Zo. De bedoeling was veranderen al die dingen die hij zag dat het niet goed was. Maar helaas, zijn eigen kerk heeft hem, verraden allemaal. Maar het gebeurt ook met onze kerk. We zien heel veel dingen gebeuren, allemaal. En als jij erkennende de waarheid, hoe we de Bijbel bestuderen, de geestelijke profetie, en we zien de dingen gebeuren in de kerk, en willen we iets zeggen, dan word je niet goed gekeken. Dan zeg je, dan zeggen ze, nee, die is niet meer goed in haar hoofd, of zijn hoofd, die is gereformeerd geworden, of zoiets. En dan gaan ze met schuine ogen jou kijken, van wat ben je ermee bezig? En terwijl, dan merk je inderdaad dat dat de kerk niet meer is zoals toen de Adventistische beweging was begonnen. Met al die waarheid zoals het puur was. Het is echt jammer. Maar we worden zelf door onze eigen broer en zuster zelf aangevallen of ze ons voor gek verklaren. Ja. Klopt. En we zien het gebeurt continu. Niet Ja, sinds die tijd al gebeurt het continu, zelfs bij Martin Luther. En in de tijd van Jezus zelf, want toen Jezus kwam en de Farizeeën en de Joden, hij kwam met een andere boodschap. Maar ze werden boos, ze wilden hem gelijk afmaken. En dat is het nu. We kunnen zien in onze tijd dat sinds 2020 de zelfministries, groeperingen die apart gingen, die spreken wel, benoemen wel dingen die gebeuren in de kerk, maar dan hoor je van de kerk, die mensen bekritiseren het zelf en we houden niet van de groepen die elke keer Zevendaags Adventisten, de kerk zegt dat het apostasia, kerk is gevallen, ze zijn apart. Maar als je goed nadenkt, de boodschap is niet dat. De boodschap praat over de zondes die in de kerk zitten.
En dat wij gewoon moeten wakker worden en individueel de keuze nemen, zoals dingen zei tegen het volk. Als het God is, aanbid God. En als God van het Baal is, neem je keus. Ja. Maak je keus. Het is niet dat wij tegen onze andere broers zijn. Dat is onze broer. We zitten in hetzelfde geloof. We zijn niet weggegaan van de Adventistische kerk. Nee, we Het is zijn alleen dat wij niet kunnen delen dezelfde... We zijn niet op één lijn. ja, Juist. we zijn niet op Niet één lijn. En dan krijg je dat. Als we En die niet lijn op- is de lijn van de God. waarheid van God. Ja. Ja, en omdat als de, hoe zeg je dat? Zoals de Johannes zegt over de engelen, dat zijn de predikanten. Als hun niet komen, als hun niet de volk van God kan begeleiden zoals God het wil, Ja. dan krijg je Ja. dat ding. En dan willen ze niet horen. Ja, Dan klopt. willen ze niet horen van, nee, zoals de kerk is goed, en we moeten niks veranderen, zo is het en zo moeten we doorgaan. Maar de mensen lezen niet, sorry. Nee. Mensen lezen en bestuderen het woord van God niet en de geest der profetie van niet. Als je iemand, bijvoorbeeld iemand die al lang in de kerk is, en die wil niet horen meer over de geest der profetie, Ja. is omdat die persoon zelf nooit de boeken heeft gelezen. Ja. Daarom. Of is andersom ook, want dan lezen ze misschien bepaalde citaten en die citaat spreekt recht met jouzelf. Waar jij, de positie waar je staat, je bent fout bezig. Dat doet pijn. Ja, Ja, En ze willen gewoon, of ze willen begrijpen in zijn eigen eigen manier. manier, juist. Ja. Dus wij moeten, oh sorry. Ja. Het is ook heel belangrijk, hier zie je ook, als je bidt, je vraagt God voor zijn Heilige Geest. Amen. En als je dat niet doet, dan raak je de pad kwijt, want dan ga je je eigen ding doen. En dan gebeurt dit. Ja. Want als je bidt en je vraagt God om jou te leiden, kan dit niet gebeuren. Ja. Dus dan vraag ik me af, is de Heilige Geest weg uit hun midden? Ja, dat zeker. ik wil nog meer zeggen. Tegenwoordig worden heel veel mensen gedoopt, hè? Maar vroeger werd je, ik herinner me toen ik ging dopen, alles ging ik bestuderen, alles goed. En ik zeg het, dit zijn de regels van onze kerk. Wij dragen dit niet, wij doen dit niet. Dat staat hier geschreven in het woord van God allemaal. Maar tegenwoordig wordt het, wil je Adventist worden? Goed, nee, maakt niet uit. Kom zoals je bent, Kom zoals dan je later. Maar wordt niet uitgelegd van, we hebben hier de leerstelling van de hoe zeg je dat? Santuarium. Ja, Heiligdom. Heiligdom. De geest der profetie wordt ook niet, zo weet ik niet eens. Wat is de geest der profetie? Over de drie-eenheid. Al deze dingen heb ik moeten geleerd. En dan word je ook op de proef gesteld of jij kandidaat bent om gedoopt te worden. ja. Dus over de gezondheidsleer wordt ook gezegd allemaal, nee, dat heb je niet meer. Is, neem jij Jezus aan? Amen, kom. Ja. En dat is het. En daarom krijg je een beetje mixen kerk, net als in de tijd van de volk van Israël, die uit Egypte gingen, had je de Israëlieten, maar had je ook heel veel Egyptenaren. En dat gemixte kerk brengt problemen aan de volk van God. Het lijkt alsof je met één been in de wereld zit en de andere been in de kerk. En dan gaat het niet goed. Nee, die mix is niet goed. Ja. Zie ik niet was? Oké, dan kan ik even dit stukje lezen van van 8. Even kijken, waar beleef ik? Ja, protestantisme. Zij die koppig hun ogen voor het licht sloten en vastbesloten waren zich niet van de waarheid te laten overtuigen.
waren woedend over de kracht van Luthers woorden. Toen hij zijn toespraak beëindigde, zei de woordvoerder van de Rijksdag boos: U hebt de gestelde vraag niet beantwoord. U wordt verzocht een duidelijke, nauwkeurig antwoord te geven. Wilt u uw woorden terugnemen of niet? De hervormer antwoordde: aangezien uw allerhoogste majesteit en uw hoogheid van mij een duidelijk, eenvoudig en nauwkeurig antwoord eisen, zal ik u er één geven. En dat is dit: ik kan mijn geloof niet onderwerpen aan de paus of aan de concilies, omdat het overduidelijk is dat zij zich vaak hebben vergist en elkaar hebben tegengesproken. Tenzij ik daarom overtuigd ben door het getuigenis van de schrift of door de meest heldere redeneringen. Tenzij ik overtuigd ben door de passages die ik heb aangehaald en tenzij zij mijn geweten aldus binden aan het woord van God, kan en wil ik mijn woorden niet terugnemen. Want het is onveilig voor een christen om tegen zijn geweten in te spreken. Hier sta ik kan niet anders, mogen God mij bijstaan. Amen. Dus zo moedig moeten we ook zijn wanneer die komen en dan wij de waarheid, ja, ik zeg niet verdedigen, maar voor de waarheid staan. In ons tijd, want nu, het gebeurt niet dat wij lichten achtervolgd worden. De kleine groeperingen. Waarom wordt de Adventistische kerk op dit moment niet achtervolgd? Omdat we zijn aan het slapen. En eten aan de tafel van Jezebel. Op dit moment moeten we, hoe noem je dat? Nou, estoy hablando. Op dit moment moeten, eigenlijk moeten we achtervolgd worden op dit moment. Maar omdat wij aan het slapen zijn, dan worden we niet achtervolgd. Ja. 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 Wij worden achtervolgd. Misschien niet nu, maar wij worden wel achtervolgd hoor. Ja. Het komt wel, want het staat ook in de Bijbel. Zelfs je eigen mensen van de kerk, Ja. door hun word je achtervolgd. Dus wij moeten dat wel verwachten hoor, Ja. dat het komt. Ja. Oké, dan stoppen we bij 8. We gaan verder volgende Sabbat met vraag 9 dan. Dan gaan we verder studeren. Zullen we bidden dan om te eindigen? Ja. Oké. Ik zal bidden. Tata Santo, dank u mais pela Bíbelstudie, les sa escola que nos por estudar aqui e nos compreender que o boque para nos stand vastig, de boa palavra, de verdade e não cai atrás. En não worry lo que aqui que massa da bisa, pero seguir abo, Senhor. Me te pedimos, Senhor, por misericórdia para nós e por dom para nós pecados, Senhor. E nós para nós obedecido na Senhor. Tudo isso aqui em nome te pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém. Amen. We gaan nu even pauzeren. Yes. Minuutjes en dan komen we. Dan gaan we verder. Sí, por aquí nomás. La agarran. Feliz sábado. Feliz sábado. Contento de mirar o velho. Ay, Samuelito, ¿qué pasó? Apenas